Beste mensen, goedenavond nogmaals. Ik heb naast mij zitten Sandra, die ook aanwezig is vandaag, zaterdag 3 december 2022, bij het evenement Empowerment. Zwarte Schuur, Ottoland, Zuid-Holland. Sandra, kunt u mij vertellen wat heeft u ervaren dit weekend? Ehm, ja, goedenavond, goedemiddag, goedemorgen. Ik weet niet wanneer jullie dit bericht zullen zien. Maar ja, wat heb ik ervaren? Eenheid, gezelligheid. Dit is de eerste keer dat ik hier deel uit mag van maken. En ja, een stukje eenheid met elkaar, elkaar leren kennen. Gods geest, wat krachtig hier aanwezig is. En het was een gezegend weekend. Ja. Ja, maar u bent vanaf vrijdag, toch? Ik ben hier vanaf vrijdag. Vanaf vrijdag. Er zijn er dan verschillende thema's gedurende dit weekend dat u zegt van nou, daar heb ik nog wat informatie uitgeput, daar heb ik van geleerd. Nou, het ging natuurlijk over hè, de psalm, dat God, het werk van God, dat God getrouw is. En dus dat was de focus voor mij in dit weekend. Ik heb zelf ook mogen dienen in de ochtenduren qua gebed en vanuit daar hebben we dan ook gebeden. Ja, dat God is getrouw. En wat ik heb mogen leren, vooral vanavond de boodschap, vond ik echt heel bijzonder. Ook een bevestiging dat ik geloof dat we in een seizoen zijn. Dat Dianeli die sprak over het zicht, het zien. Dat we soms kijken maar niet zien. En dat heeft mij denk ik het meest qua boodschap meegegeven. Is dat inderdaad dat de ogen, dat zegt Efesiërs 2 ook, dat de ogen van ons verstand, dat moet verlicht worden, zodat we helder zien, duidelijk zien. God wil ons grote dingen laten zien, maar soms zijn we daar niet klaar voor of zien we dat niet. En hij zegt ook, zie, ik doe iets nieuws in Jesaja 43. Maar ben je daarvan bewust, datgene wat ik jou wil laten zien? Hij zegt, zie, ik doe het nu. Ben je ervan bewust? En daarom geloof ik dat onze ogen open moeten zijn om te ontvangen. Dat die sluier verwijderd gaat worden. En dat is wat God wil doen in dit seizoen. Is dat we geestelijk alert zijn. Geestelijk zullen zien. Dat we niet alleen in het hier en nu zien. Maar dat we verder kijken naar wat God wil doen in dit seizoen. En dat vond ik heel mooi. Okay. Dat is inderdaad die, wat die Nelly had vandaag gepredikt. Sandra, u hebt me verteld, u bent vanaf vrijdag hier. U zei ook, u bent voor de eerste keer bij dit empowerment. Hoe bent u dan in contact gekomen of hoe bent u in dit informatie gekomen van dit evenement? Nou, ik ken apostel Frans Lies natuurlijk. En we werken af en toe samen in de bediening. En zij heeft me hierbij uitgenodigd om hier aanwezig te zijn en ook een stukje te dienen. Ja, en ik geloof dat we er zijn om elkaar te dienen. En dat heb ik dan mogen doen. Als ik mag vragen, hoe lang bent u zelf een gelovige? Nou, ik denk 24 jaar. 24 jaar lang? Ja. En dan nooit afgedwaald? Jawel, oh, zeker wel. Ja, ik heb ook een tijdje, toen ik net de Heer leerde kennen, toen was het één voetje bij God, eentje nog in de wereld. En op een gegeven moment, als je dan toch echt die persoonlijke relatie met God gaat hebben, dan proef je dat de dingen van de wereld niet tegenop kan van de dingen van de Heer. Maar wat ik wel mooi vind aan God is dat weet je, niets kan ons scheiden van de liefde van de Heer. Dus al heb je hem aangenomen, maar je bent toch nog in een proces, is dat mensen kunnen jou niet overtuigen. Het is alleen Gods geest die je kan overtuigen. In die tijd rookte ik nog, blode ik nog, ging ik nog naar de disco en ging ik naar de club, maar ik ging ook op zondag naar de kerk. En mensen konden mij niet zeggen van, oh dit, nee, het is, ze hebben me ook de liefde. Ik heb
ben gezegend dat ik in een liefdevolle omgeving was. Want het kan ook anders dat ze je gaan vingerwijzen of oordelen van, oh ja, maar jij. Maar dat had ik niet. En dus ik heb de ruimte gekregen. En ja, dus in die tijd was ik nog wel gewoon en. Maar op een gegeven moment, ik kan me goed herinneren nog de dag voor het laatst dat ik naar een club ben gegaan met mijn vriendinnen. En helemaal opgetut en alles ready to go. En toen, ja, toen stond ik daar voor die dooropener. En toen ervaarde ik dat de Heilige Geest zei van, nou wat ga je doen? Ga je daar naar binnen? Dit is niet meer jouw plek. Dus zwaaide ik even naar mijn vriendin en ik zeg, ik ga naar huis. De taxi stond er nog. Toen ben ik naar huis gegaan. Dat was het moment voor mij dat ik dacht van nee, de wereld, dat heb ik geproefd, dat heb ik gedaan. I've been there, I've done that. But the love of God. En de dingen van de wereld zijn tijdelijk. Het is een tijdelijke pleasure. Maar de Heer, dat is gewoon dat is iets wat geworteld is, wat gegrond is. Want in de wereld ging ik dingen vullen met alcohol, blowen, whatever. Maar als je eenmaal die liefde van God geproefd hebt, dat is alles. Dat heeft mij veroverd eigenlijk. Ja, dus toen had ik dat andere niet meer nodig. Wat je vandaag of dit weekend hebt nou geleerd en gehoord en ervaren, gaat u dat ook delen met de rest? Met andere mensen om me heen? Ja. Ja, zeker. Ja, ik ga zeker bepaalde onderwerpen wel delen. Ja, met mensen. Ja, ik hou ervan om te getuigen. Dat heet ook een stukje getuigenis van, nou, dit hebben we meegemaakt met elkaar. Dit is er gebeurd. Mensen zijn aangeraakt. Er was een zichtbare verandering. Ik geloof als we met z'n allen in aanwezigheid van God komen, dan doet God iets. En dat is heel persoonlijk, maar ook met elkaar, vooral ook met elkaar, want het is krachtig. Ja, en dan is het ook mooi om dat met een ander te delen, want als je cadeautjes krijgt van God, is het ook mooi om weer uit te delen. Om dat niet alleen, niet egoïstisch te zijn. We leven nu natuurlijk in een periode van geven, hè? Sinterklaas, Kerstmis, nou, God heeft ons mooie dingen gegeven. Dus dan wil ik dat ook delen. Wat wilt u als gelovige, als christenen, wat wilt u nou verder bereiken? Zoals mens en zoals gelovige. Voor de wereld. Wat ik wil bereiken, nou, ik heb maar één doel hier op aarde en dat is mensen bereiken. Mensen bereiken voor Jezus. En dat mag ik doen en daar mag ik in bewegen. Door Gods genade al jaren. Ik heb ook echt een bepaalde doelgroep die ik wil bereiken. Maar natuurlijk alle mensen. Want hij zegt, ga uit en maak mij vol tot mijn discipelen. En daar hoef je geen evangelist voor te zijn. Dat is gewoon de roeping Gods. Dus mensen wil ik bereiken met Gods liefde. En niet zozeer alleen Jezus. Maar hoe gaat het met je? Wat kan ik voor je doen? Weet je, op die manier. De ouderen in mijn dorp, die bezoek ik regelmatig. Maak ik een soepje, geef ik een keer een bloemetje. Ga ik een kopje thee mee drinken. En die vertel ik dan over Jezus of niet. En dan luister ik naar hun verhalen. Een luisterend oor zijn. Gewoon een steun, een helpende hand. Mijn naam betekent ook helper. En dat past wel heel erg bij mij. En, Sandra? Sandra betekent helper en het betekent defender of people. Dus wat wil ik bereiken? Sowieso de mensen. Ik heb ook het voorrecht om bij de Red Light District in Den Haag, daar ga ik al bijna 10 jaar. En daar deel ik rozen met het stukje woord van God, dat nooit ledig terugkomt. En je ziet dat de vrouwen open zijn, dus hoe bereik je hen? Met een stukje liefde, je geeft ze iets en dan staan ze open. De daklozen, dat doe ik ook al zeker wel 8 jaar, dat delen we eten en drinken en het woord en gewoon liefde. En de gevangenis bezoeken. Dus dat is ook een bediening op zich. En daarmee bereik je mensen met verschillende doelgroepen. Bent u ook volgende jaar, als dit evenement wordt georganiseerd? Met Gods genade. Morgen is genade. Maar ja, waarschijnlijk wel. Ja. Tijdens is De er. intentie is er, ja, zeker. Sandra, voor het einde. Wat voor boodschap hebt u, of wat voor boodschap wil je eigenlijk delen naar iedereen?
geloven of niet geloven? Ja, ik denk tegen de gelovigen wil ik zeggen, laten we niet tegen elkaar gaan, maar laten we verbinding maken met elkaar. En elkaar respecteren, waarderen en het samen doen. Als je kijkt in de wereld, dan heb je een voetbalteam. En ook degenen die op de bank zitten, die juichen de ander aan. En je ziet gewoon dat er een samenspel is, dat er communicatie is, dat er een saamhorigheid is en instructies. Laten we dat met elkaar doen, want de wereld kijkt naar ons. Laten we een voorbeeld zijn. Hij is uit. Laten we een voorbeeld zijn met elkaar. En dat tegen de niet-gelovigen wil ik zeggen, weet u, het is gewoon tijd. Jezus klopt op uw hart. We are running out of time. You know, just call on the name of Jesus and you shall be saved and you shall be delivered. En ja, dat wil ik echt tegen u zeggen. U kunt thuis zijn, u kunt naar de gemeente gaan. Als u ervaart dat Jezus op uw hart klopt, geef hem de sleutel van je hart. Ik heb het jarenlang alleen gedaan, ik heb het alleen geprobeerd en het heeft me moe gemaakt. Ik ga liever door de dingen heen met God dan zonder God, want we hebben hem nodig. En dus ik wil u echt uitnodigen en bemoedigen. Bent u thuis, ziet u het even niet zitten. En niet alleen als u het niet ziet zitten, ook mensen als het goed gaat, heb je hem ook nodig. Dus weet je, daag je uit. Wanneer je een keer in je eigen plekje bent, kniel neer en zeg, Heer, als u echt bent, laat me zien dat u echt bent. Heeft hij bij mij gedaan, zo heb ik het gedaan. Hij heeft het gedaan. Dus dat kan hij ook voor u doen. God zegen. Maar is er nou bijvoorbeeld de mogelijkheid, bijvoorbeeld dat mensen contact met u kunnen nemen, of is dat nog geen mogelijkheid? En als dat zo is, waar kunnen ze nou bereiken? Nou ja, voorheen had ik een eigen gemeente in Zwolle. Nu op dit moment zijn de deuren dicht gegaan omdat de mensen van de Oekraïne daar plaatsnamen, wat heel mooi is. Hè. Jesaja 58 staat, het geeft de vluchtelingen een plekje. En ja, sorry, ik ben echt niet, ik ga nu al een beetje uit mijn comfortzone. Want ik ben niet van de camera, ik ben helemaal niet van die dingen. Dus Facebook heb ik niet, I put my face in the book. Ja. Dus ja, ik heb een 06 nummer, maar die ga ik niet Nee, overal. nee. Dus als je mij wil bereiken, Ja. kan het via Apostel Frans Liesen, dan ben ik bereikt. Dus mensen nogmaals, ik heb er nou naast me hier Sandra, die ook meedoet naar het evenement van Empowerment. En, maar ja, nogmaals, dit was het programma van, of evenement van Empowerment.